Kom dan! Kom dan! Waar, jongen, gewoon. De A10 voor 6 kilometer volgen, alstublieft. Said you wanna see the bars. With flat screens, now I'm the one that they see it for. Putting in the code, don't need a key to the door. A little piece ain't enough. Deze video wordt mede mogelijk gemaakt door BlackVue Nederland. Ontdek ongeëvenaarde voertuigbewaking met de Elite Dashcam serie. Motherfucker. Ja, zag je die gast niet? Decontamination, leaving the most dangerous recovery yet. It would take almost a week before Leg's body could be reached, as engineers designed a special stretcher system suspended from a crane outside. Oepsie. Kan het dan? Lekker. What the fuck? Daarnaast moet ook. Ik doe dat vaak een tweede keer. Duurt een beetje van. Maar jongen.
moet je maar eten. Ja, maar dat moet je dat ding een uur van tevoren moet je dat volgen. En die energierekening? Ik zie Wat hier kost het? €250 staan. Emergency video. Moet je even helpen? Yeah, I just wanted to say that for division AB, they're not fucked because just Wat is pijn? oei, she fell. Ja. Oh my God. Jesus, mother... Wat doe je? Wat? Wat wil je doen? Het is al geweest, toch? Nee, wat wil jij doen? Niks, er is niks aan de hand. Nee, maar jij stopt nu midden op de weg. Jij bent gevaarlijker bezig. Ja, jij bent gevaarlijker bezig. Nee, jij bent nu gevaarlijker bezig dan ik. Waarom stop je? Ik reed helemaal niet door rood, het was groen. Het was hartstikke groen voor mij. Echt waar. Ja, echt. Nee, zeker groen. Jij was me door. Ik wou jou hetzelfde vragen, waarom jij door rood reed. Als ik groen heb, dan heb jij hardstart rood gehad. Echt heel bizar dat jij het ontkent. Maar rij maar door, is goed voor je.
opeens naast. Ja. It was just such a change from everything I had been used to at the time. Maar mijn kinderen hebben jaren in een instelling gewoond. Kinderen hebben het absoluut niet verdiend. Hè. Zoveel jaren later, mijn kinderen krijgen nog altijd psychologische begeleiding, zijn nog altijd, hebben hun weg nog altijd gevonden. Allemaal mee detentief gaan. Wild West avontuur in Slagharen is nu geopend. Skysifter. 2 in één epische rit. Ga jij voor goud of zilver? Het is jouw avontuur. Boek nu je tickets of verblijf op slagharen.com. Jezus man. Achterlijke idioot. In Duitsland om zonder benzine op de snelweg te staan. Als je dus leeg rijdt, dan krijg je gewoon... Hey! Jesus, woman. Yeah, you touched me. Fucking dumbass. And in a panic, they go reverse. Waar ik jou eerst toen ophaalde. Nee? Godverdomme man! Holy fuck, what the fuck? Zoals een verhoogde hartslag, hoofdpijn en maagklachten. Het gaat onder meer om libido en misverstand.
Bro, you're on a bicycle. Get on a bicycle path. Get on a bike path. You're on a... Huh? Do identify in a car? What's your problem? Get on a bike path. Don't ride on the road. Don't ride on the road. No. Don't ride on the road. I told you. Ik zeg maar vanaf daar over, van de parkerij. Hier staan, vandaar, bij het helemaal niet. Ik probeer het uit te leggen, maar hij is er niet van te zien zo te doen. Ja toch? Wait, one moment. Nee. Ja, heel veel redenen. Die leggen de uitzending allemaal af. Ja. BlackVue, de absolute topklasse in voertuigbewaking.